krachten in materialen. Dat is het onderwerp van deze keer. Een belangrijk onderwerp, want hier hangt veel van af in onze maatschappij. Waar wordt dit allemaal gebruikt? Denk aan bijvoorbeeld de sleepkabel. Deze kabel moet een behoorlijke kracht kunnen houden. Of, nog belangrijker, een liftkabel. Dagelijks vertrouwen miljoenen mensen erop dat de kabels het kunnen houden. Natuurlijk zijn de kabels van de hijskraan ook een goed voorbeeld, maar ook dichter bij huis vind je toepassingen. De meeste fietsen hebben remmen die werken met behulp van remkabels. Je ziet, er zijn veel toepassingen en dus belangrijk genoeg om er even naar te kijken. We beginnen met twee metaalkoorden, ieder met een eigen lengte. We zetten een liniaal naast zodat je kunt zien wat de lengte is. De kortste heeft een lengte van 1,5 meter en de langste heeft een lengte van 3 meter. We noteren die lengte als L0 omdat het de beginlengte is. Aan de langste wordt het gewicht gehangen en hierdoor rekt de kabel uit, zodat de lengte 4 meter wordt. Aan de kortste wordt een even groot gewicht gehangen en die rekt uit tot een lengte van 1 meter. Let ook hier weer even een notatie, niet L0, maar nu L1. De uitrekking van beiden is duidelijk. 1 meter en 1,5 meter. Let ook hier weer even op de notatie. Uitrekking is een verandering van lengte, vandaar dat dit met een delta L wordt aangegeven. Het is duidelijk dat als je alleen naar de uitrekking kijkt, dat dan het langste koord wint. Maar dat is niet helemaal eerlijk, want het langste koord krijgt slechts een derde deel van zijn lengte erbij en het kortste koord verdubbelt zijn lengte. Dus de uitrekking per meter, dan wint het kortste koord. Als je kijkt naar wat de uitrekkingen zijn, als je 1 meter koord zou hebben, dan zie je dat 1 meter koord van de kortste soort een uitrekking zou krijgen van 1 meter. En dat 1 meter koord van de langste soort een uitrekking krijgt van slechts 0,33 meter. Die uitrekking per meter, dat wordt de rek genoemd. De rek. Het symbool voor rek is de Griekse letter epsilon. En het is dus de uitrekking per meter. Om dit te kunnen berekenen, deel je de gemeten uitrekking door beginlengte. Dus de formule staat hier voor je neus. Hierbij is delta L de uitrekking in meters. L0 is de beginlengte, ook in meters. En epsilon is rek in meters. Tja, wat zou de eenheid van rek zijn? Wel, in een formule deel je meters door meters, dus alle eenheden vallen weg. Rek heeft dan ook geen eenheid. Wat ook nog van belang is, is dat je de uitrekking niet beslist in meters hoeft op te schrijven. Je mag bijvoorbeeld ook het in centimeters opschrijven, zolang je maar beide in centimeters doet, dus zowel de uitrekking als beginlengte. Dan mag je bijvoorbeeld ook wel in millimeters doen. Alles mag, zolang je maar beide dezelfde eenheden gebruikt. We hebben weer een koord met een gewichtje eraan. Het is natuurlijk de zwaartekracht die de oorzaak is dat in het koord een kracht komt. En die kracht, dat is de spankracht. Er is evenwicht, dus is de spankracht even groot als de zwaartekracht. Eenzelfde lengte, maar een wat dikker koord, maar wel weer met eenzelfde gewicht eraan. Dus ook in dat koord is er een spankracht en vanwege de zwaartekracht die bij beiden gelijk is, zijn ook de twee spankrachten gelijk aan de zwaartekracht. Bij dunnere koord zal echter veel meer spanning voelbaar zijn dan in dikkere koord, die het veel makkelijker aan kan. Dat komt natuurlijk door de dikte van het koord. Dat gaan we even beter bekijken. De dikte kun je aangeven met de diameter, dat is de lengte van de ene kant naar de andere kant. Maar beter dan diameter is het om het oppervlak van het draad te bekijken als je die dwars door het midden snijdt. Vandaar de naam dwarsdoorsnede. Dwarsdoorsnede is dus een oppervlak. Vaak is het een cirkelvorm en de formule van het oppervlak van een cirkel is 1/4 pi d², waarbij d dus weer de diameter is. Het gaat nu om de spanning. Spanning.
Dat is de kracht die per vierkante meter voelbaar is. De formule hiervoor is sigma is F gedeeld door A. F is de kracht in het koord of op het koord in newton. A is de dwarsdoorsnede in vierkante meters. En de Griekse letter sigma is de spanning. En die heeft hier wel een eenheid, want je deelt newton door vierkante meters. Dus de eenheid is newton per vierkante meter. Let op dat je hier de eenheden niet vrij mag kiezen. Dus F moet in newtons en de dwarsdoorsnede moet in vierkante meters. Een kracht op een koord geeft dus een spanning. Een grotere kracht geeft een grotere spanning en een kleine kracht een kleinere spanning. Als de kracht afneemt, dan zal het koord weer terugkeren tot zijn oorspronkelijke lengte. We noemen dit elastische vervorming. Die kan natuurlijk niet ongelimiteerd. Er is een maximale spanning waarna het materiaal niet meer terug zal keren. Deze grens wordt de evenredigheidsgrens genoemd. We zitten bij de evenredigheidsgrens en we laten de spanning toch nog iets toenemen, dus boven de evenredigheidsgrens. Let op wat er gebeurt. Bij een kleine toename van de spanning neemt de lengte toch veel en veel sterker toe. En als de kracht, dus spanning, afneemt, wat gebeurt er dan? Het materiaal blijft in zijn uitgerekte vorm staan. Dit wordt plastische vervorming genoemd. Wat als de spanning hierna nog steeds toeneemt? Let op, goed opletten. Zie je wat er gebeurde? Om het materiaal nog verder op te rekken, is wel een behoorlijke spanningstoename nodig. En er treedt daardoor plaatselijk een verdunning op, wat insnoering wordt genoemd. We zetten alles even op een rijtje wat er zoal gebeurt als een materiaal een kracht krijgt te verduren. Stap 1 is dat er elastische vervorming optreedt. Je kunt het vergelijken met een gewone veer. Die kun je uittrekken, loslaten en hij komt gewoon weer terug. Dit gaat goed tot er een bepaalde grens wordt overschreden. De rechtevenredigheidsgrens. Want dan komt de plastische vervorming. De veer wordt dan zo ver uitgerekt dat het niet meer teruggaat naar zijn oorspronkelijke vorm. En tenslotte, echt op het eind, dan is de kracht zo groot dat het materiaal op een bepaalde plek echt veel dunner begint te worden, vandaar de naam insnoering. We gaan er een grafiek van maken. Verticaal komt de spanning te staan, dat geeft dus ook aan hoe groot de kracht toeneemt, en horizontaal komt de rek te staan, dus hoeveel rekt het materiaal uit. Stap 1, de elastische vervorming. De rek en de spanning zijn evenredig met elkaar. Deze fase gaat over in de plastische vervorming. De spanning neemt nauwelijks toe en de rek neemt behoorlijk toe. En tenslotte de insnoering. Je hebt wel weer een echte kracht nodig om een toename van rek te krijgen. Maar let op, het is geen rechte lijn meer, dus het is ook niet meer recht evenredig. De spanning waarbij plastische vervorming optreedt, wordt vloeispanning of treksterkte genoemd. De rechtevenredigheidsgrens die hebben we wel gehad, maar in een grafiek kun je die daar aangeven. En tot aan de evenredigheidsgrens kun je een mooi driehoekje tekenen, want het is rechtevenredig. De twee zijden van een driehoek zijn de spanning en de rek. De helling van een driehoek die kun je berekenen, want helling is overstaande gedeeld door aanliggend, dus het is spanning gedeeld door rek. De helling, dat wordt elasticiteitsmodulus genoemd. Elasticiteitsmodulus, dat geeft aan hoe rekbaar iets is. De formule hiervoor, die is elasticiteitsmodulus, hoofdletter E, is sigma spanning gedeeld door rek. Dus sigma,
de spanning in newton per vierkante meter, epsilon de rek en hoofdletter E de elasticiteitsmodulus. En de eenheid van de elasticiteitsmodulus is, omdat rek geen eenheid heeft, gelijk aan de eenheid van spanning, dus newton per vierkante meter. Ten slotte, wat betekent de elasticiteitsmodulus? Wel, stel je voor, je hebt materiaal waarbij de elasticiteitsmodulus groot is. Is het materiaal dan moeilijk of juist makkelijk uit te rekken? Denk even na. De spanning staat boven de streep, dus je hebt een grote spanning nodig voor een grote elasticiteitsmodulus. Dus het materiaal is dan ook moeilijk uit te rekken, want je hebt een grotere spanning nodig. Tot zover deze presentatie. Doe het volgende nog. Schrijf op de rek, de spanning en de elasticiteitsmodulus en geef bij ieder aan wat het nou eigenlijk is en gebruik zoveel mogelijk eigen woorden. Wat is de juiste formule met daarbij de juiste symbolen?